FC Groningen NAC Breda stond afgelopen woensdag vooral in het teken van afscheid. Wij nemen vanavond de afscheid van onder andere Dusan Tadic. Koen van der Laken, die aan het eind van het seizoen ook vertrekt, kon niet bij het afscheid aanwezig zijn vanwege familieomstandigheden. Twee seizoenen lang hebben wij genoten van Dusan. Een geweldige speler. Dusan, we hebben bijzonder van je genoten. Een echte prof. Alles, maar ook alles heb jij ervoor over om te slagen als voetbalspeler. En je hebt veel gegeven aan FC Groningen. I must tell thank you for all fans, for all people around the club, with press, for everybody, for directors, for coaches, for players. And I'm really happy that I play here football and it's really difficult to leave this nice club. We wensen jou heel veel succes en nogmaals dank voor alles en ga je goed. Brian kwam in 2006 van Heracles naar FC Groningen. Ook voor Brian geldt een fantastische prof. Hard werken, elke dag weer. Positief, ook in mindere tijden. Brian, zeer bedankt wat jij hebt gedaan voor onze club. Hoe was het afscheid voor de wedstrijd op het veld? Ja, het voelde goed en wat woorden verteld wat mijn emoties waren in 6 jaar FC Groningen. En, ik hoop dat het voor FC Groningen in de toekomst weer gaat gebeuren. Ja, want het waren wel mooie tijden. Het waren zeker hele mooie tijden. En, je kunt altijd terugkijken op negatieve dingen. Maar ik ben toch iemand die positief terugkijkt. En, dat zijn toch wel heel wat leuke jaren geweest hier. Ik hoop van jullie, fans, de club in de toekomst heel veel kippenvel. Theo Huizinga. Ja, Theo, je komt er niet aan. Liever wou je dit niet. Theo Huizinga, werkzaam van 18. Hij was even in de war, hè? Hij dacht dat ik al sinds 1876 bij deze club was. En inderdaad, dat hoorde ik wel dat hij dat zei. Dus dat was wel grappig, moet ik zeggen. Vanaf 1976 bij FC Groningen. Theo, wat moet ik er eigenlijk allemaal nog over zeggen? Dank voor alles wat jij betekend hebt voor FC Groningen. En uiteraard geef ik het woord aan Theo. Ja, dat was prima, Hans. Leuke woorden, goede woorden. En prima. Het is mooi zo. Mooi. Ik ben er helemaal klaar mee.